Arnold, wat hebben we vanavond hier gezien in de dansschool? We hebben vanavond de danswedstrijd gehad voor Kids Latin. Ja. Elke groepen 5 hebben afgelopen maanden dansles gehad. Latijns-Amerikaanse dansen. De groepen 5 van? Alle groepen 5 van alle scholen hier in de Edelsvaart en in Ballenbrug. De beste, degene die de beste cijfers hadden tijdens het afdansen. Okay. 3 paren per school, per groep. Ja. Die kwamen vanavond allemaal tegen elkaar uit. Vanuit die 48 paren die vanavond om 7 uur gestart zijn, hebben zojuist de winnaar bekend kunnen maken. Ja, ik heb het gezien. Ja. Nou, het was een groot feest. Ja, het was één groot feest hier in de dansschool. Ja, het was hartstikke leuk. Dus zeker voor herhaling van daar volgend jaar weer. Hartstikke mooi, bedankt. Graag gedaan. Er zijn zometeen 3 series in de voorronde. En uit die 3 series gaat de jury vanavond direct 6 paren doorplaatsen naar de halve finale. Zo, dus die hebben dan even rust. Daarna krijgen we een herkansing. Nog een keer 3 series. Nog een keer 3 series in de herkansing. En uit die 3 series gaan nog eens een keer 6 paren door. Dan hebben we in totaal 12 paren in de halve finale. En uit die 12 paren gaan we naar een finale van 6 paren. En dan gaan we kijken wie van die 6 deze bekers gaat meenemen. De bekers staan klaar. Tja, tja, tja. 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 Automatisch wie eerste is geworden. En het is vanavond geworden Bas van der Mos en Sophie Wiedersteijn.